Welcome to the program in Huis. Hier vertel wie van familie leven en Tina van deel vertel wie waren van den timer van Heljedach. De Heljedach dat je houden als je te schijn, niet zo? Dat je werkelijk schijn, dan kunnen we direct weg, want we dan met familie te komen. En we gaan dus schijn het eten, we gaan verschillende dingen wat de zijn, wat vergoen. En veelmaal dan vertel wie van Weihnachten. Ja. En van deel wel wie op vertalen van Niee Joa. Niee Joa is een van de Heljedach wat Mennoniten in de wereld alleen vier doen, maar vaker moet weten niet waarom. Ik heb ook vaker gewonderd wat de Didonk is in de Heljedach. In de werkelijkheid is ik weet ik het wie een goede uur kan. Buiten de kalender die vangt dan de eerste jaren wat van verrassen. Dat is je rood op een kalender, niet zo? Van de rood is het maar voor Heljedach vieren. Maar er zijn vielleicht andere dingen wat deze hingen sterken. Ik heb een beetje gezegd en ik kan niet hier zo kunnen uitvinden hoe het moet opvangen. Er zijn zoveel mensen wat ervan beschreven doen en die gaan niet alle dezelfde antwoord in. Maar een slag weet wie, is dat als niet van Ishama of niet van Moses die net tieten bijspel, dat als Lot daar op de stoon als een Heljedach. Er zijn verschillende zaken waarbij mensen dat doen. Einige mensen die willen einfach doen dat ze dat alle jaar afwachten en het niet jaar aanvieren. En dan gaan die een beetje een fast, niet zo? Dat gaan. En vaker moest af met familie en eten en alle soorten te doen. Maar ik wil zeggen dat je als vielleicht een goede uitzicht dat we in de hele dag vieren doen. Ja, zo gewoon wanneer we dat niet graag in de Bibel vinden. Stemt. Of dat een uitzicht wat we in de Bibel vinden, moeten we dat zullen. En ik wil zeggen dat als een goede ding van we dat doen, maar dat is zo nodig dat we onze kinderen leren. Right. En dat onze familie weet waarom we doen wat we doen. Als niet bloos een dag af. En dat is wat voor veel mensen wat het je hand wordt. Dat is een dag dat we zich schaffen, kunnen ze een maatschap houden en zo'n zaken is dat. Maar in de Bibel heb je die schrift van een kenig David. En hij is al veel dag in zijn leven, over de jaren. En nu in de 30e psalmen, dus half in de beschrijving. En hij deed een clip als je aan het nalopen en wat in zijn leven vergoed deed. En wat die vast is. En nu zijn aanstelling met dat. En ik wil een paar vers lezen. Ik wil van de tweede vers ontvangen te lezen. Dat hij dit. Heer, ik wil die hoog geven. Want du hast mij geheilt. Du leidt mijn vriend zich niet over mij vrijen. Heer, mijn God, als eigene die hem halb schreef, mögst du mij gezond. Heer, du hast mijn zeil verstand in mij om leven geholen. Dat ik niet in de graf brak. Zing voor aan je zijn heilje, loof zijn heilje nomen. So hier zijn een paar dingen wat er passeren nu, Tina. Eines is, hij kijkt zijn leven terug, de vergangenheid, wat al eier geworden is. Hij neemt tijd ervoor. Hij neemt en zijn gedanken en stellen ervoor. Niet plus, ja, dit valt nu nog bij, dat is die moeilijk geworden. Nee, hij deed einfach tijd neemt om terug te denken. En hij zit dat in de vergangenheid als God terug was te aan. Als God je was te aan. En nu in de vijfde vers, dan zegt hij, nu zing voor aan, je zijn helje, loof zijn helje noem. En zo nu dat hij zijn aanstelling voorwaarts kijkt, dan zegt in de vergangenheid als God zei terug je was, zei God je was. Doe ween. Dat je af nu zegt. Nu wel voorwaarts kijken. Ja. En dit is wat we ook doen kennen. Dat is een goede uitvang, Tom. Een beetje tijd neemt terug kijken en zijn. Hoe is God terug je was in de goede tijden en ook in de zware tijden? En dan dat je ons moet om verder weg kijken, we weten dat we in de oude komen, want dat is niet zo schijn yet. En dan wonder we vaker maar wat God doet. En hier kan we leren dat God als terug je was en kan we ons daarop vloeten wat ook terug zijn. Maar nodig is het danach dat we onze kinderen dit leren doen. Dat onze kinderen van ons als ouderen zijn dat we verloten ons op God, dat we vertrouwen God en we houden ons niet terug van am Dein, zowel van de toekomst als er is. Wat we nog meer aan de dag doen, als we neemt tijd en we kijken terug dat van de vier jaren zijn, wat van de schijne dingen heeft God in ons leven gedaan? En wat wel we in denken houden? En dan als dat een schijne tijd om God prijzen en danken. So dan, ik weet niet voor du en din hem, waar je dan niet afvieren. Maar dat vind ik een slag waar je kan even denken. Dat de alleenheid neemt op twee denken en zijn, wil je God terug in de vergangene jaar? En op wat hebben we als verloren voor het nieuwe jaar? Wat hebben we dan om nu terug te zijn? Kijk eens de farge en de gezangpje. Dat alte jaar vergangen is, weer danken dir, Heer Jezus Christus. En Hans, zijn veel meer dank, Tina. Bitte schön. Für die Astarche, ich hoffe, dass Sie sehen. Und bei nächstem Mal dann, bleiben wir dir.